Agoreke, Hirapaya Goreke, Yakumare Pogo, Tapera Maraposato Yese, Volaya, Paraposato Yese, Paraposato. Murenye Posh Barangare, Wanwa Ichutakas Barangare, Moro Yako Yamare Panemaya, Yepoda, Yepoda. Moro yako yamare pane maya yepoda yepoda kapako prekoko teano ware bokona prekoko teano ware bokona prekoko teano ware bokona ware bokona Toyo chinong, wale kebe tuate, tayo lote, tanoho andate, wabinate, wale kebe tuate, wanda bote. Biki toyo no machi, toyo chinong, wale kebe tuate, tayo lobe, tanoho andate, hibinate, wale kebe tuate, wanda bote. Tananana, tananana. Goedemiddag volgers, goedemiddag, goedenavond buitenlandse volgers. We zijn er weer. Natuurlijk met kracht gegeven om jullie wat informatie te geven. Ja, we door kerst. Even voor mensen, ik moet even. Ja. Nogmaals, mensen die binnenkomen, ik zie een aantal mensen binnenkomen. Want het is mijn leer me voor om naar een bepaalde zaak te werken. Goedemiddag, goedenavond. Iedereen, wie is er aan? Gaat goed in Suriname? Ik hoop vallen boom.
volgers die mij volgen en mij elke dag ook, laat me anders zeggen, want dadelijk moet ik wat toe grof sani, dat je vindt dat ik met dat grof u baka. Mi be potwa tu sani tap mi page en be vrede want de ma block me. Maar door e-mailverkeer met Facebook dat de man is de bakana, ja, is de bakana de man die men vrij baka mi page, maar de ma block wa aantal page voor mi ete. En ik ga om wat toe documenten aan mi plaats. Ik heb een aantal documenten gezet. Dat was een Amerikaanse paspoort. Meer tak na Safu First Lady. Sa otrong was mijn biggest man naar New York of naar Amerika. En mi pota bewijs. Sapte tak me pot bewijs. En dan volgens mij de man vinden leuk. Dat mi pota bewijs met wisran en she. En misschien de man blok alle de page voor me. De man tegen Facebook dat me doe haterij. Alles zo staan de man mail qua Facebook. Maar is op Facebook te jou betalende man. En je mail de man mail je netjes. En mi bede constant naar de man. So de man tak mi no tak next. Mi potwa paspoort. Dan wat toe documenten. Tak aan mevrouw. De man termina na first lady chisa of sa. Dat mi no sabi wat hij chawa het training. Maar in elk geval. Mi merk op te je taka waarheid. Dat mi tak ino mag me strana ma ai oppo. Ino mag oppos ma ai fushi a waarheid. Lekwantra document sa mi poti. Dat na voor stichting stichting Mucus for Attention Sakiswa grong pe ome aanvraag bij de en mi bella DC voor komen wijna maar tanga no mi no kies antwoord voor DC komen wijna want alle de grondadviezen zijn er maar bij de tramang de man tak na eigendom grond voor Maria Bura. Maar nou, a minister G, a meneer DC, meneer Morahu, Biswanant, en mijere tak a man voor wege autoriteit, a man den a kabinet voor a president. En is dat zijn moro mooi wang. Omdat dat de politiek en ik ga om me voor peslibisma. Maar ik zou om me sma actie grong. Jaren de wachti. Me kwam minister teken agrong. Om mijn ondernemers en wachti grong voor do of voor prani of voor op een bedrijf. De wachti jaren. Omdat dat man zegt de politiek mag, kan, dat man zegt kies wat grond bij om aanvragers bij de en advies giet dat nou eigendom grond, dat blijkbaar nou dat kan meneer DC kies na grond binnen 3 maanden. Binnen 3 maanden. Minasap el dama antidater. Maar je dat je bel minister neteki. Je wa actie minister e play karansa. Ja toch? Wat alla matron gado ineens. Bergin emitera minister. Maar libisma emiti. Dat je wat moet doen. Bergin emiti. Maar libisma emiti. Dat zijn meneer disi. Op een stichting.
En dat vind ik zo vreemd, hè, mensen. Stichting SA 20AA 1327-AN. Me soruan en mi poten do blok mi baka. De je shi. Te de man tegen unu. Ze gaan komen wij redden. Ze gaan Suriname redden. Dat wel een aanvraag. Ik doe dat stichting nummer dan een stichting. Maar volgers, ik ben bezig met een blog, een aparte page, per de man om een blog moro dalen. Dat alle documenten, alle de stichtingen zijn vraag gro aan, zijn actie walo san aan, per omensman om een kiesie, om een ondernemers om een kiesie, mo poten tapa blog. Na een neem van nature, Januari van blog ba, dan mo lukus mo op blog, a blog dati. Mo lukus mo op blog, of teta kereno, do pura website. Ja toch? Proberi. Facebook wo blog, maar dat unoma blog. We small actie ano leuk. Want in ook actie mi lek server. Mi op een server dat je kon tell me make me blog. Ano leuk. Dus hier no. Kom ik tegen volgers, wie is er aan? De regering, en iedereen denkt dat ik het met president heb. We zijn allemaal Surinamers. Maar er was maar niet verstaan. En ik begrijp dat Libisman no dong. Ja, wat doet dong als hij wakatu in regering? Ja, wat doet dong als hij takwa lo sani te de opo? Amo tak de safa de sande. De mij reageert dong. Mine kof kons don jaso. Kos kor. Nanga mim ap makti. Makti na nature egi. Makti na libisma eji. Telibisma bondru en je yo makti. En je wan leja makti. En je wan leja libisma. Ayo payeng. Wat is je? Sma ne gwangwa strati. Sma hore mofo. Want de berekent dat het komt nog goed. Laten we hopen dat januari goed begint. Laten we hopen. Maar ik hou mijn hart vast. Wat ik me volg wat toesani. En smijt ik me kwalijk. Dat mijn actie misdrijf af. Want misschien wel lot don reactie. Tap want to page. En mijn reageert op alasani. Maar if je luku want to sani. Dan je persisto. En misschien wat to man. If je dat makti. Of je nog veel Marokko. Ja, dit is niet goed. Dat is niet goed. Maar verder maar veel post. Of de maar veel money. Dan maar forget apotisma. Amai luku inschrijf wang. Inschrijf wang de luku. Want je forget het ook. Pede mopo. Wat trasan sa mi want to volgers? En moet hij wat to minister Breni in a konrera. Of kom dat ik Breni. Voor mij zijn ze document blind. Den hij leest, den hij begrijpt, of den hij verstaat Engels. Dan me abe over een HPSG. Wat minister taki voor en Hano. Want ik wil bijna geen namen meer onthouden van een aantal ministers. Dat minister taki HPSG is voor een
geweldige deal voor onze toekomst. Wat journalist komt ja en hij maakt onderzoek. En hij maakt onderzoek en dan blijkt dat het deze maatschappij naar niks te maken ja. Na een wang lanti. Na een HPSG sa de moro kan HPSG Suriname. Dus uno kan spreken HPSG voor Denemarken of ja Denemarken ja. Ja toch? Maar ik zijn verwonder me. Want allemaal bar HPSG ja, HPSG is goed, is fresh kapitaal, is diaspora kapitaal. Maar kom je tegen ons aan. En journalisten. U go onderzoek. Pe, mo trouwens bom juno. Pe a 2 miljard. Ei mopo. Sot orga. Oji HPSG 2 miljard. Saniteis wa waarde wa papira. Sana niet eens waarde ja de NV, na de BV, sana no waarde. En de mannen shoppen in het buitenland. Onderzoek. Onderzoek wat allemaal per HPSG. Maar go lukken soort organisatie. Van money ook kom. If na wit was, if na zwart was, if na orange was. Minus dat waspoeder door gebruik. Kan je door gebruik diamanten waspoeder, la orange. Ja toch? Kan je gebruik dat die. Journalisten, wat we karusref journalist. Ugo onderzoek. Ugo onderzoek. Pe amoni dat hij mopo. Fos, ugo tak over HPSG na ami. Wanneer een journalist ne benader, ja toch? Want we hebben hier met een sensatiejournaliste. Zo'n sensatiejournalist. Zo'n zogenaamde breaking news de sabi. Wat lof ding. Ano allemaal leren. Wat lof ding. Want wat lof ding. Ik kies salaris. Voor bepaalde regeringen. Na leka regeren die toe. Dan mijn journalist. Jammer, awang, meneer Pinas, sa mine keurig goed. Maar ja, walo maar tak over hem, nou, tak over asanati. Ik vind het alleen maar jammer, dat een vierde macht, sa moest controleren namens een volk, en allemaal edu de roko. Want if een vierde macht, en dat de journalist, ja toch? Bek doe de rokoboom. Dat hadden we een andere ballgame. Ja toch? Hadden ze ook onderzocht. Voor een kerstboom. Ze doneer tussen haakjes. Doneer tussen haakjes. No een journalist in actie. No een journalist in actie. Van wat kan een ABS deal? No een journalist in actie. Een hekwerk dat per support naar onafhankelijkheid. Is dat ook donatie? Hoeveel wordt daar betaald? Die meneer Sheikh. Hoeveel geld heeft hij gekregen in die deal? Van Wanika ziekenhuis? Was journalist no actie? Dus hier nou. Nazi volle comité Johan zat hier. No one ondernemer ne ondersteun of giwa alanti nazi en van mij kies wan san terug. Onthoud boos aan wat hij goed is. No one ondernemer. Je zoekt wan nai maar ano de in Suriname. Geen enkel ondernemer. Wa ondernemer o doneer wan sani en van mij 30 maal mora money. Onthoud boom if me no demoro. Onthoud boos aan wat hij is. First lady
Tak 0 cent, de officiële opname. 0 cent, dat heeft de staat gekost. Maar wat First Lady vergeet om te vertellen, dat men soms haast maakt om betalingen en regeling te regelen op het kabinet. Hij moet betaald worden. Wat de bedragen zijn. Ze vergeet, kan hij vergeten vertellen. Dat de money sa kost, a money sa meki, na 10 maal mora a bedrag. En wat tegen no? Minister van donatie na 2 ton dollar. Jere no? De sansa kong, ano SD de man sabi, jere? Asandi seti kan de 5 mong, 6 mong van tevoren. Valk mooi Sani. Geweldig versierd. Maar uno hora nazi. Uno hora nazi voor de gek. Uno hoort de Libisma voor de gek. Tegen de gewoon. Dat jaren naar de staat die voor jullie betaalt. Is dat toch? Er is water omhoog. Er is EBS omhoog. Benzine is omhoog. Bouwmaterialen is met 300% verhoogd. Levensmiddelen is met 60% verhoogd. Havenkosten is met 40% verhoogd. Weet je wat, Surinamers? We gaan dit voor jullie betalen, want jullie hebben ons veel gespekt. Ja? We hebben veel geld in kas. Dus we gaan wat miljoenen uitgeven aan een ondernemer. Maar kom niet liegen. En kom niet staan jokken dat een ondernemer gratis heeft gegeven. Geen enkel ondernemer geeft iets aan gratis aan de staat. No one. Ano de nunca. Is voor de gekhouwerij. Dus First Lady. Want je bent niet gewild op het kabinet. En een aantal mensen wil niet zeggen. Ik weet niet als hoeveel mensen hebben bedankt bij het kabinet. 1 of 2 mensen gaan al weg. Om jou, hoe je jezelf daar opstelt. Is niet bekend bij het publiek. Maar iedereen weet dat een paar mensen zijn weggegaan toch? Want je speelt koningin, heb ik gehoord hoor. Ik weet het niet. Want je weet, je moet voorzichtig zijn dingen die ik nu zeg. Want alles gaan jullie naar de PG en OM. Voor alles gaan jullie daar. Toch? Maar de wandelganger wordt over gezegd. Net als minister Agaiber Singh toch? Iedereen zegt van minister Agaiber Singh. Ja? Want dan kan ze dan resudiëren. Maar naar 15%. Trouwens naar 10%. Maar de man mati voor Agaiber Singh. En dan mij bel Agaiber Singh. En het is zo betaald. Want man bewijst me. Want man bewijst me dat ik nou lukken van mijn chisme money. En dan man chisme money binnen 3 dagen. En dan man paya maar 15% toe. Zijn vrienden toch net ook als bij de vorige regering toch. Je bel op bepaalde smaak. Je paait 10% like ondernemer. Dan kies je money. If je niet paait, je nog ook kies je money. Zo erg is het. Dan ook al tegen me. Dat we zijn niet corrupt. We kweken geen corruptie. Je hebt ook een minister van LVV. Die kan nog steeds niet bewijzen komen van die 50 miljoen die hij verdeeld heeft. Als een geweldige plannen. Je gaat planten, maar waar ga je exporteren? Je gaat dit doen, dat doen. Maar je watermonitoring is nog niet in orde. We gaan dadelijk op een zwarte lijst. We gaan dadelijk niets meer kunnen exporteren. Maar minister Nespang. Maar minister Nemekendruk. Minister Fenitaki Alassane Wakabong. Dan minister LVV. Alles loopt. Minister HI, die koopt nog steeds chocolade. Die koopt nog doet, die tankt gewoon. En de regering doet niets. Alles gaat normaal door. Dus ik kan van hier tot morgen praten. Er gebeurt toch niets.
Je zet nu bewijzen en je wordt gerapporteerd. Je wordt bedreigd. Want mensen mogen niet meer praten. Mensen mogen geen stukken meer zetten. President, hoe transparant zijn we? Dus we mogen niets meer zetten. Wanneer die mannen van jou stelen en die mij voor grond, dat is mannen mag sabi. Ja toch? Mannen mag sabi. Ja toch? Mannen mag sabi. Smai voer naar je regering, smane voeren. Dat wat u uittrekken, ja, Kamer van Koophandel mag je zomaar uittreksels geven. Gles, misschien wel nog from u heeft dat toe. Alles wat vragen je stelt in een onderzoek. Je hebt bepaalde documenten, je nog maar kiezen morgen. Ja, wie ben je, wat doe je, wat ga je doen met het document, waarvoor heb je het nodig? De Samsung is op naar vorige regering. Ik kan gewoon. Go tek alle informatie. No ino mag. Ano mag. Regering. HPSG deal is een corrupte deal. Is je ome mij tegen je toch? Maar dan saba ma a baby ete. Voor atori. De anatsi o shi a baby voor atori. Da kane anatsi o wiki. Kane wistra nang o wiki. Sana mama fa kondre. Sana ching. Met takik wat gaat om 2 miljard. Journalisten. Smaak onderzoek. Hoe go onderzoek zou vinden uit. Dat kan even tranga even uit heren. Maar al die persberichten van Lanti en van CDS of hoe die dingen heten, aaneluk moro. Aaneluk stress trefi. Wistra na tide mino meke tumsi langa. Want ja. If je na mataka waarheid moro, dan kan tapu. Weet je wat toen man vita kere kan hem tapu voor go live. Kan hem go tapu. Was er na mijn feest te go door. Heel weekend was er feest. Men maakt zich niet druk. Shoppen, shoppen. Ja toch, mag, kan. Maar ik zou zeggen, actie diaspora. De man zei zijn money kastranang. De 50 naar de 50 tot euro 100 euro. U stop tumulanga. U stop tumulanga. Voor zijn money kastranang. Dat me wan zijn regering al doe. Want de angry ook kirdes ma. Dat kan de des ma begrijp. Sepsa in a kondre. Want president vindt dat na diaspora moneko. Na money sama betakito. Diaspora Holland toch. Als we karus refi. Stuur geen geld 2 maanden lang. Voor geen enkel familielid. Tijdens dat je luku of zij doet tumulanga. Luku. Staat dat je shisa op sanga regering disi. Tumulanga. Maar misap dat kan op sa. De man is pang. Want dele pina. Want dat na diaspora familie. Sman is sen money kom. Trouwen hosa tranga. Trouwen op 60 baan. Nou overleden mij overleef nu. De mannen maar spaar. De mannen maar go bepaalde restaurant de mannen go. Go lukus maar de man zei go naar de big restaurant. Er wordt gewoon getankt. Men maakt zich niet druk. Is dat toch? Trouwens, ik denk in baril give de familie. Want ze zijn bij de VAP. Trouwens, ik denk in de familie. De man vindt dat de man naar abab. Trouwens, de na percel hoor. Ik denk in de familie. Maar hij is bang. Aso we draaien kondre. Aso we tjouwen toekomst. Ja toch? In elk geval. Mi no me ke lang tirelek van mi tego no.
Maar Sami Wantaki, soms moet ik 10 keer nadenken om nu live te komen. Geloof me. Want dat gestak strana man wie strana ne begrijpt. U ne begrijpt, zei sa. Holland tapu, jawe feest. Want corona no ja. Siki no da kondre. Ishifa alleen tegen konto. Ishifa kouru toch. Check fout. Ishifa is tegen Holland. A kouru toch. Wa omu be temi tak alleen sta ko kouru o komora erg. Amana datra. Ama temi chite alleen konja. Look the motion. Look at motion, dan look us op sa. Mensen, prettige middag. Mitakelijk van mij nog een keer lang atide. Ik hoop dat ik me op wat toetrasan gitrawiki. Lobby. Ucharo srefi en ulobu srefi. En denk je zo wani. Era? Ciao ciao.